Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de colonisator. Cultuur Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Goeiedag lieve kijkers, we staan vandaag op de Blaakmarkt en het is een hele drukte zoals u ziet. En vandaag zijn we een beetje op pad gegaan om de mensen te vragen over onder andere het parkeerbeleid hier in Rotterdam. Maar vooral ook over het plaatsen van borden, invalide parkeerborden. En dan, ja, we willen graag de mening van de mensen horen. En u krijgt dan zo meteen het volgende verslag. Allemaal nieuwe parkeerplaatsen. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vindt u dat u goed kunt parkeren? Vindt u dat alles er eerlijk aan toe gaat voor wat betreft het parkeren en het betalen? Afhankelijk van waar je bent in het land. Kijk, hier is het slecht parkeren, maar op andere plekken kun je, waar ik woon, kan ik mijn auto altijd voor de deur zetten. Oké, waar woont u zelf? Hier aan de Maas. Oké. En u kunt uw auto dan goed parkeren, maar maar op andere plekken gaat het er dan moeilijker aan toe. Wat zou u dan als advies willen geven aan de mensen die over het parkeren gaan? De mensen die het over parkeren? Ja, dus de regering. Want er heel veel gebeurt oneerlijk. Er zijn bijvoorbeeld invalide borden geplaatst door mensen waar het niet moet, enzovoorts, enzovoorts. Ja. Niet weten of ze die borden wel of niet legaal zijn, dat kan ik niet vaststellen natuurlijk. Oké, ja, inderdaad, u kunt het niet vaststellen. Maar tot slot, als u dan het voor het zeggen had, wat zou u dan willen meegeven als het gaat om een eerlijk parkeerbeleid? Ik vind dat Rotterdam het prima doet. Oké. Ja, echt. Ze hebben een goed parkeerbeleid en voor de meeste bewoners kun je de auto's kwijt, behalve als een hele drukke buurt. Maar ja, dat weet je dan. En voor de rest kun je over in Rotterdam heel goed de auto kwijt. Oké, dank u wel. We hebben gesproken met... Ja, met Schepers. Oké, dank u hartelijk. Goeiedag mevrouw, Angela Hokstam, Culturo TV. Een vraagje. We hebben het vandaag over, de parkeergelegenheid hier in Nederland, in Rotterdam. Heeft u zelf een auto? Ja. Als u parkeert, wat zijn uw ervaringen met het parkeren? Heel lastig en het kost duur. Het kost wel wat centjes, ja. Maar ik woon een beetje in de stad, dus ik heb minder last van om te parkeren. Dat is het, ja. Omdat je zelf in de stad woont en dan ben je te voet snel en waar je moet zijn. Het komt dan toch wel voor dat het voor andere mensen vaak toch wel moeilijk is om te parkeren. Vooral mensen die invalide zijn. Hun parkeerplekken worden vaak ingenomen door mensen die gewoon normaal zijn, om het zo te zeggen. Wat zegt u tegen die mensen? En dat is heel erg, want je betaalt er toch boete voor. Als je daarop gaat staan en de politie pakt je, dan betaal je een heftige boete ervoor. Je mag niet zomaar op een parkeerplek van invalide gaan staan, toch? Dus dat vind ik wel erg, asociaal zelf. Als u het voor het zeggen had, wat zou u vindt het asociaal en als u het voor het zeggen had, hoe zou u dit aanpakken? Hogere boetes of... Ja, ik weet niet wat de boete nu is, maar goed, de mensen luisteren toch niet naar wat meer geld enzovoort. Natuurlijk, de boetes moeten steeds meer worden of zo, want alles wordt ook duurder. Maar goed, ja, je moet de persoon die erop staat, dan zou die echt een boete moeten krijgen. Dus daarvoor ben ik wel voor, ja. En tot slot, een ander onderwerp. Het is straks Koningendag. Hoe viert u deze dag precies? Heel rustig. Wat bedoelt u met rustig? Blijft u thuis? Of? Ik blijf thuis en ik ga in de omgeving een beetje wandelen. Kijk, gewoon heel rustig. Ja. Tegenwoordig vanaf de corona ben ik niet zo meer om in de menigte heen te stappen. Dat is gewoon iets wat je is overkomen. En nee, ik durf het gewoon niet meer. Het is zo gedoe. Tegenwoordig. Dus heel rustig en ik ga in de buurt waar ik woon en dan gaan we dan daar even wandelen. Komen terug, een lekkere hapje eten en ja, op die manier. Dank u voor uw reactie. We hebben gesproken met?
Met Sandra. Ja. Fijne dag hoor. Ja. Mevrouw Setny, vandaag zijn we hier als Cultuur TV om u een vraag te stellen over het parkeren hier in Rotterdam, maar ook in geheel Nederland. Heeft u zelf een auto? Ja. Oké. Hoe ervaart u het parkeren? Nou, het wordt steeds drukker en het wordt steeds moeilijker ook om een parkeerplek te vinden. En ja, en in principe ben ik ook niet altijd met de auto. Ik woon hier dichtbij, dus dan sommige plekken zijn op loopafstand. Dus dan hoef ik de auto niet te gebruiken. Ja. Oké, maar als u de auto gebruikt, ik denk dat u ook wel ziet dat het soms er oneerlijk aan toe gaat. Want er wordt bijvoorbeeld op plekken geparkeerd van mensen met een beperking door mensen die geen beperking hebben. Hoe ziet u deze situatie? Ja, het is me wel opgevallen, ja. Maar goed, dat zijn dan die handhavers voor toch om dat in de gaten te houden. Om dan te handhaven daarop. Want het gebeurt wel regelmatig dat men denkt, oh, ik ga even snel naar binnen wat halen en dan parkeren ze het op een invalide parkeerplek. Dus ja, dat is dan wel lastig als degene die de plek toe behoort dan aankomt en dan moet gaan parkeren. Dan, ja. En tot slot, als u dat voor het zeggen had, hoe zou u dat aanpakken? Dus het illegaal parkeren? Nou, ik zou vooral de handhaving even verscherpen. Want het is vooral in de winkelstraten, het gebeurt echt heel vaak. Ik zie het heel vaak gebeuren. Dus daar zou ik dan eigenlijk op inzetten. Ja? En tot slot nog, Koningendag is aan, toch? Hoe viert u deze dag? Ik moet zeggen, eerlijk gezegd, ik ben niet zo'n persoon die echt zich in de drukte begeeft. Ik zit altijd thuis. We volgen allemaal alles op de televisie, ook met carnaval. Dus ja, ik kom liever niet op straat. Ik kan niet te veel tegen drukte. Dus vandaar. Ja? Oké. Fijne dag hoor. Ja, dankjewel. Goeiedag meneer, Cultuur TV hier. We hebben het vandaag over het parkeerbeleid hier in Rotterdam, in Nederland, over het algemeen. Heeft u zelf een auto? Jazeker. Wat vindt u zelf van het parkeerbeleid hier? Kunt u goed parkeren, moet u heel lang zoeken naar een parkeer? Ik heb 4 of 5 rondjes moeten maken voordat ik een parkeerplek had. En hoe zou deze situatie misschien toch opgelost kunnen worden? Ik heb eerlijk gezegd geen oplossing voor. Ik denk dat het beleid zeg maar, rondom auto's in Rotterdam, dat het herzien moet worden. Nu is het ook zo dat mensen, vooral hier in Rotterdam, is heel erg actueel. Mensen zetten dan invalide parkeerborden voor hun huis, zodat ze dan eigenlijk als het ware bijna niet hoeven te betalen voor het parkeren. Hoe kijkt u hier tegen? Nee, dat vind ik niet kunnen. Dat vind ik asociaal. En als u het voor het zeggen had, hoe zou u deze illegaliteit zeg maar indammen? Nou, indammen weet ik niet, maar de vraag is hoe komt het überhaupt dat mensen dat kunnen doen. Dus wat gebeurt er aan de voorkant niet goed, zodat mensen die niet invalide zijn, daartoe in staat zijn. Dank u. Heeft u nog een toevoeging? Of, ja? Het is zeker duur. Het is niet goedkoop. En, ik heb niet gekeken. Ik was blij dat ik een plekje had. Dus. Maar het is duur, dat is wel zo. Ja. Heeft u nog een toevoeging? Nee, ik denk dat je niet het bezit van een auto moet willen parkeren. Rotterdam is een mooie stad. Ik woon er niet meer. Ik woon nu in Den Haag, maar als ik hier naar de stad kom, dan wil ik ook normaal kunnen parkeren. Ik blijf komen, ik hou van die stad. Dus ik zal altijd terugkomen, maar maak het ons niet lastiger om terug te blijven komen. Ik denk ook dat voor ondernemers dat prettig is. Hartelijk dank en een fijne dag verder. Wij parkeren op de Kralingse Zoom. Okay. En hoe is het parkeren gegaan? Kon u makkelijk parkeren? Ja, maar heel makkelijk, geen probleem. Ruimte genoeg. Maar nu is het zo, als u om u heen kijkt, is het hier in Rotterdam zo dat mensen vaak de parkeerplekken van de invaliden inpikken. Wat is uw mening daarover?
Dat heb ik nog niet gemerkt. Nee. Maar als u heeft het niet gemerkt, maar als u het voor het zeggen had om deze mensen te beschermen, dus de invalide plekken dus beschermen en alleen te laten gebruiken door invalide mensen, wat zou u doen hier? Ja, wat ik zou doen? Ik zou de handhaving daarop afsturen. Ik zou de politie daarop afsturen. Dan moet natuurlijk regels zijn regels, hè? Iedere plaats is voor invalide mensen en niet voor gewone mensen. Zo is dat. En tot slot, Koningendag is in aantocht. Hoe viert u de dag, Koningendag? Gaat u gezellig op stap of hoe viert u Koningendag? Nou, dit jaar zijn we met Koningsdag op vakantie. Dus dat vieren we in Las Palmas. Dus wij vieren dit jaar geen Koningsdag. Dank u hartelijk. Fijne dag hoor. Ja, dank u wel. We praten met Lucie. Mevrouw Lucie, vandaag zijn we hier op de markt van Blaak en we vragen mensen verschillende dingen over het parkeren. Heeft u zelf een auto? Nee, mijn man wel. Okay. Als uw man parkeert alvast, kan hij makkelijk parkeerplek vinden? Nee. Ja, er zijn te weinig parkeerplekken. En tegenwoordig halen ze alles weg, ook voor de fietsers en noem maar op. Weet je, elektrische wagens. Dus als je een gewone wagen hebt, kan je niet parkeren. Nu is het zo dat hier in Rotterdam mensen eigenlijk op een oneerlijke wijze parkeerborden aanvragen. Om die dan voor hun huis te zetten, zodat zij alleen mogen parkeren. Wat vindt u van deze situatie? Nou, volgens mij gaat het om ziekte. Hè? Als iemand ziek is, dan mogen ze dat aanvragen, toch? Nou, maar als het zoveel mensen in één straat, nou dat kan niet. Dat kan gewoon niet. Dus zoveel. En in Rotterdam heb ik gemerkt, is het heel veel en in Den Haag. Heel veel. En als u het voor het zeggen had, hoe zou u dit willen tegengaan? Ik zou het beperken. Bijvoorbeeld in de straat maar 3. En niet meer, maar de rest heeft ook ze hebben rechten. Huh? En betaald. En het is heel duur. En nu nog tot slot over Koningendag. Die is in aantocht. Koningsdag, klopt. Want de koningin heeft al over gedacht. Ja, klopt. Ja. Hoe gaat u deze dag eigenlijk vieren, herdenken? Nou, vieren doe ik het niet. Maar ja, ik bedoel het is een feest van de Nederlanders zelf. Dus hun vieren dat. En wij kunnen gewoon meelopen en kijken van hoe het aan toe gaat. Voor de rest heb ik niks meer te zeggen erover. Ja, toch? Mm. En ik vind de parkeertarieven belachelijk hoog. Hij heeft net 6 euro moeten betalen voor 1 uurtje. En je weet op de markt, binnen een uur ben je niet uitgekeken. Dus zoiets kost ons hoogstens 18 euro. Dat kan toch niet? Het is gewoon belachelijk. Ze moeten er gewoon wat aan doen. En tegenwoordig komen ze overal van die borden dat je moet betalen. Ja. Toen was het in het centrum. Ja. Tegenwoordig is het heel Rotterdam. Ik heb meegemaakt in Rotterdam dat je 1 euro zoveel betaalde tot 2 euro zoveel. Maar als je nu kijkt, 6 euro. Amsterdam was altijd veel duurder. Bij sommige mensen, vroeger had je gewoon een parkeerplaats voor de deur. Je dacht bij paai. Je hoeft er niet te betalen. Maar tegenwoordig, ook thuis bij jou moet je betalen. Wij betalen, even kijken, in Amsterdam betalen we 200 euro ongeveer per half jaar. Dus je moet denken dat het 400 euro zowat per jaar. Dus je komt uit Amsterdam? Ja, ik kom uit Amsterdam. En hoe is het in Amsterdam? Want in Amsterdam is voor mij duurder. Ja, Amsterdam is het nog erger. Amsterdam wil niet dat je auto mee rijdt, denk ik. Nee, klopt. En in de straat bij ons zijn er maar 3 of 4 parkeerplaatsen. Ja. Dus je moet alleen maar rondjes rijden om een plek te vinden. Ik ken nog van mensen in Amsterdam dat ik ik heb die auto niet meer. Ja, maar dat willen ze eigenlijk, dat je gewoon je auto verkoopt. Maar het is toch belachelijk. Ja. Huh? Kijk, PC Hoofdstraat, hoeveel? Volgens mij is het al 10 euro per uur. Huh? Zo willen je dwingen om de trein te pakken. Ja, maar tegenover maken ze het duur. GVB is ontzettend duur geworden. Huh? Ja, dus die mensen gaan toch die auto's in. Ja, die mensen hebben die auto's nodig. Ze hebben het ook nodig. Voor hetzelfde geld was aan een probleem, moet je je auto kunnen springen. Zo is dat. Ja, zo is dat. Dus ja, we maar het is hebben ook die auto zo. nodig. Dus, maar ja. Maar ja, kijk, het is een melkkoek geworden, de auto. Wat ik begrijp, ik zou liever zeggen van, joh,
1 auto per persoon in plaats van dat sommige mensen 3 hebben. Dus de tweede en de derde auto die kan je verhogen. Maar die eerste auto, gratis. Het is nodig. Het is nodig. Een auto. Want op een gegeven moment zijn die wegen zo... Je moet eigenlijk van hier helemaal naar de andere kant van de stad. Openbaar vervoer. Kijk, wordt ook onbetaalbaar op den duur. Waar willen ze naartoe met ons, joh? Ik weet het echt. Moeten we terug naar Suriname? Een huifkar nemen of een wagentje, weet je, met ze. Dat willen ze. Want kijk in Amsterdam, op een gegeven moment niemand wil meer. Een monteur wil niet daar komen, een elektricien wil niet komen, een loodgieter wil niet meer komen. Wat dan? Dus het is een probleem? Nee, ze hebben elektrische huifkaden gemaakt dat die mensen daar naartoe kunnen. Maar dat kan toch niet? Dat doe je toch niet? Je gaat niet met die zware koffers in zo'n huifkaart daar naartoe fietsen. Iets onmogelijks. Ik weet niet wat ze willen hoor. Echt niet. Het is onmogelijk. Dankjewel voor dit mooie gesprek en we danken u. Kijkers, dit was het alweer voor deze aflevering. We hopen dat u wat hebt kunnen leren uit de reacties van de mensen. En tot de volgende keer. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar weet u wat u onheilig staan? Hoe pijnig man, maar de man niet veilig staan. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.